are waiting upon thee. Amen. In your presence, Oh Lord, we have come, Lord. We are looking unto thee, Lord. Come, O Lord. We need your glory, O Lord. Oh, waiting upon you. In your presence, Oh Lord, we have come, Lord. Valley of dry bones. Vandaag gaan we het hebben over het dal met de dorre doodsbeenderen. The valley of dry bones. Het dal met de dorre doodsbeenderen. See, all we have is the Lord. Weet u, al wat we hebben is de Heer. The Bible says En de Bijbel zegt some may trust in dat chariots, sommigen kunnen vertrouwen op wagens. some may trust in En horses. sommigen kunnen op paarden vertrouwen. Maybe they will even trust in donkeys. En misschien zullen ze ook op ezels vertrouwen. But we will remember, Maar wij zullen the onthouden. people of God will En het remember. volk van God zal weten. Hallelujah. You will not get memory stonies in the days that you need to remember. En je zult geen geheugensproblemen hebben. But we Memory rem- lack. But we'll remember the name of the Maar Lord. we zullen de naam des Heeren. The name of the Lord. De naam van de Heer. Those that have any other name will bow and will not stand up. Zij die een andere naam hebben zullen buigen en niet weer omhoog komen. But the Bible says we have risen and we are upright. Maar de Bijbel zegt dat wij opgestaan zijn en dat we stand Can houden. you open with me to Ezekiel 37? Kunt u met mij gaan naar Ezekiel 37? The valley of dry bones. Het dal van de dorre We're doodsbeenderen. going to read from verse 1 to 14. We gaan vers 1 tot en met vers 14 lezen. Hallelujah. Halleluja. If you found it, say praise the Lord. Als u het heeft gevonden, zeg prijs de If you Heer. found it, say praise the Lord. Als u het gevonden heeft, zeg prijs de Heer. The Bible said, De Bijbel zegt, the hand of the Lord came upon me de hand des Heeren was op mij. and brought me out in the spirit of the Lord En de Heere voerde mij uit in de geest naar buiten. and set me down in the midst of the valley, En zette mij neer in een dal. and it was full of Dat bones. was vol beenderen. Then he caused me to pass by them all around. Hij deed mij daar aan alle kanten omheen lopen. And behold, there were many in the open valley. En zie, zij lagen in grote menigte door And het dal. indeed they were very dry. Verspreid. En zie, zij waren zeer dor. And he said unto me, En hij zeide tot mij, Son of man, mensenkind, can these bones live? kunnen deze beenderen herleven? So I answered, En ik zeide, O Lord God, Heere, Heere, you know. hij weet het. Again he said to me, Toen zeide hij tot mij, prophesy to these bones profeteer over deze and beenderen. say to them, En zeg tot hen, O dry bones, gij dorre beenderen, hear the word of the Lord. hoort het woord des Heeren. Thus says the Lord God, Zo spreekt de Heere, to Heere, these bones, tot deze beenderen. surely I will cause breath to enter into you, Zie, ik breng geest in u, and you shall live. en gij zult herleven. I will put sinews on you and bring flesh upon you. Ik zal spieren op u leggen en vlees op u Cover you komen. with skin and put breath in En you, met huid overtrekken en geest in u brengen, and you shall live. zodat gij herleeft. Then you shall know En gij zult weten I am the dat Lord. ik de Heere ben. Ezekiel said, Ik nu profeteerde. so I prophesied as I was commanded. Ezekiel zei, dus ik profeteerde zoals mij bevolen And was. as I prophesied, En zodra ik profeteerde, there was noise ontstond er een geruis. and suddenly a rattling. En zie een beweging. And the bones came together, De beenderen voegden zich aan één. bone to bone. Been bij been. Indeed, as I looked, En inderdaad, toen ik zag, the sinews and the flesh came upon them, en zie, er kwamen spieren op. and the skin covered them, En vlees en er trok een huid but there overheen. was no breath in Maar er them. was
nog geen geest in hen. Also he said to me, Daarop zeide hij tot mij, prophesy to the breath. Profeteer tot de geest, Prophesy, son of man. profeteer mensenkind, Say to the breath winds, en zeg tot de geest, O breath, zo zegt de Heere, and breathe on this kom slain, van 4 windstreken, that o they may geest, live. en blaas in deze So I doden, prophesied zodat zij as he herleven. had commanded me, Toen profeteerde ik zoals hij mij and bevolen breath had, came into en them, de geest kwam in hen, and they lived. en zij herleefden. Hallelujah. Halleluja. And they stood up on their feet, En ze gingen op hun voeten staan, an exceeding great army. en geweldig. Hallelujah. Halleluja. They told me Voort zeide hij that tot mij. Holland is a difficult land. Ze hebben tegen mij gezegd dat Nederland een moeilijk I land is. believe that Holland has peculiar circumstances. En ik geloof dat Nederland bijzondere omstandigheden But kent. some of us seem to have believed this story, Maar sommigen van ons hebben dat verhaal geloofd. that Holland is a difficult place. Dat Nederland een moeilijke plaats is. And we believed it to the extent that we began to live our lives as if Holland is full of We hebben het difficulties. zodanig geloofd dat we onze leven zijn gaan leiden alsof Holland een plaats is met heel veel problemen. So much that we even imagined there's a problem in the letter that came in. Some of us do not open the letters Zo anymore. erg dat wanneer de brief binnenkomt dat we geloven dat er een probleem is en dat we de brief niet eens openen. They bring some of the letters to me and say, Doctor, I got this letter. Please, can you open it for me? En ze brengen die brief naar me toe en zeggen, dokter, alsjeblieft, ik heb deze brief ontvangen, kunt u het voor me openen? Those are not the people of God. Maar dat is niet het volk van God. We just read in the Bible. We hebben net gelezen in de He's a Bijbel wonderful, wonderful God. dat hij een geweldige God is. In time past, In voorbijgaande tijd men of God have sown in difficult seasons. hebben mannen van God gezaaid in moeilijke They omstandigheden. have sown in the times of famines. En ze hebben gezaaid in een tijd van honger. When everybody's ground didn't yield the seed. Toen niemands grond ook vrucht gaf. Men sowed by faith. En ze hebben gezaaid in geloof. And they reaped the harvest. En ze hebben de oogst geoogst. They went through periods of difficult marriages. En ze gingen door perioden van moeilijke huwelijken. Some of them years of infertility. En sommige jaren van onvruchtbaarheid. And they hoped on heaven. En ze hebben gehoopt op de They hemel. walked through valleys of dry bones. Ze hebben door de dal van dorre doodsbeenderen gewandeld. And Abraham gave birth to Isaac. En Abraham heeft Isaac geboren doen And worden. Isaac gave birth to his children. En Isaac heeft weer geboorte gegeven aan zijn People kinderen. who experience valleys of dry bones. Mensen die dalen van dorre doodsbeenderen hebben And ervaren. the Lord rewarded them. En de Heer heeft ze beloond. We have these exceptional privileges En wij hebben uitzonderlijke voorrechten. and stories of men that have gone before. En verhalen van mensen die ons voorgegaan zijn. We are able to study the pilgrimage in their journey. En we hebben hun pelgrimstocht kunnen bestuderen. And we have learned things that we can apply today. En we hebben dingen geleerd die we vandaag kunnen toepassen. Ezekiel had a vision. En Ezekiel had een visie. God exposed him to a valley with a peculiar situation. En God heeft hem een dal laten zien met een bijzondere But I want you omstandigheid. to remember Maar ik wil dat u onthoudt that even though valleys of dry bones are peculiar situations, dat hoewel dalen van dorre doodsbeenderen bijzondere the omstandigheden zijn, Bible says about you and me dat de Bijbel over u en mij zegt that we are also peculiar people. wij een bijzonder volk zijn. We are a chosen We generation. zijn een gekozen volk. We are a holy nation. We zijn een heilige natie. We are a royal We priesthood. zijn een koninklijk We priesthood. are the people of God. Wij zijn het volk van God. If problem were alcohol Als het probleem alcohol zou zijn and people with this quality make mistake and drink it, en mensen met deze kwaliteiten zeggen ik kan het drinken, the alcohol will get drunk. dan zal de alcohol een probleem hebben van The dronkenschap. valleys of dry bones. Het dal van dorre It doodsbeenderen. may have to do with your sojourn in En a het heeft te strange maken land. met uw wandelen in een vreemd land. But we need to remember that men of old who went before us, Maar we moeten onthouden dat mensen van vroeger die ons voorgegaan zijn, they were strangers and pilgrims like us today. dat zij vreemdelingen en pelgrims waren net als wij vandaag. They lived in tents like illegals in this
country. Ze woonden in tenten, net als de illegalen in dit land. They moved from Utrecht to Rotterdam. Ze gingen van Utrecht naar Rotterdam. And they walked from jobs to jobs and nothing was permanent. En ze gingen van baan naar baan zonder dat het een vaste baan was. The only permanent thing in the life of God's people Maar het enige permanente in het leven van Gods volk is God's presence. is Gods aanwezigheid. Your valley of dry bones Uw dal van dorre doodsbeenderen may have to do with a difficult relationship. heeft misschien te maken met een moeilijke relatie. But there are tools that are needed for success in Maar er relationships. zijn een aantal gereedschappen die nodig zijn voor succes in One de is relaties. obedience to God. Eén is gehoorzaamheid aan God. Obedience to God. Gehoorzaamheid aan God. Faithfulness and commitment to a successful En relationship. trouw en toewijding aan een succesvolle relatie. Your valley of dry bones may be your struggle, a struggling nation. En uw dal van dorre doodsbeenderen is misschien een worstelend land. A nation like Netherlands is struggling in the face of compromise and secularism. En het land Nederland die worstelt met secularisatie en met secularization Compromise. en met het sluiten van compromissen. And a nation like Nigeria En een land als Nigeria is struggling with the fact that men have a form of godliness in leadership, worstelt met het feit dat de mannen in leiderschap een vorm van geloof hebben, van Maar- goddelijkheid. but they lack the obedience that brings blessing. Maar ze missen de gehoorzaamheid die de zegen brengt. It may be a nation that was in rebellion like Germany, En het is misschien een natie die in rebellie is zoals Duitsland. that led the world to the First and the Second World Wars. Die de wereld geleid heeft in de Eerste en de Tweede Your valley Wereldoorlog. of dry bones may be dealing with a child that is rebellious. En uw dal van dorre doodsbeenderen heeft misschien te maken met een rebels kind. Your valley of dry bones may be that you have a feeling that you have not yet arrived to your En final uw dal destination. van dorre doodsbeenderen kan zijn dat u het gevoel heeft dat u nog niet op uw eindbestemming But I aangekomen want bent. you to remember Maar ik wil dat u onthoudt that Israel traveled a long way dat Israël een lange reis heeft gehad until the Lord brought them to a land flowing with milk and honey. voordat de Heer ze bracht naar het land dat vloeide van melk en honing. And the Lord established them there. En de Heer heeft ze daar bevestigd. Very many centuries will come and go. Vele eeuwen zullen gaan en komen. They would be dispersed again from that land in the Middle East. En ze zouden uit dat land van het Midden-Oosten verstrooid But raken. sometime in 1948, Maar ergens in when the 1948, world finally came together, toen de wereld samenkwam, they said this portion of land toen zeiden ze dit stukje land is the Jewish homeland. is het Joodse thuisland. And Jews began to walk from all the way as Russia. En Joden begonnen te komen van zo ver als Some of them Rusland. literally walked En sommigen hebben to letterlijk Israel. gelopen naar Israël. an attitude to a valley of dry bones. En dat was hun houding naar het dal van dorre It doodsbeenderen. wasn't that their feet didn't pain them. Het was niet dat ze geen pijn hadden aan hun voeten. It was because their heart was focused on the promise of heaven. Maar dat hun hart gericht was op de belofte van de hemel. You need to be focused on the promise of heaven. U moet gefocust zijn op de belofte van de hemel. Every other thing that happens in the journey while you're passing through the valley of dry Alles bones wat op reis gebeurt terwijl u door het dal van dorre doodsbeenderen gaat, is a distraction. is een afleiding. It is Jesus in the wilderness after he was baptized. En Jezus in de wildernis, nadat hij gedoopt was, And the devil came and said, you must be hungry, toen sir. kwam de duivel naar hem toe en zei: meneer, u zult wel honger hebben. Turn these stones into bread. En maak van deze stenen broden. And Jesus had an answer. En Jezus had een And he antwoord. took him again to some big place. En hij nam hem ook naar een hoge plaats. Say, this I can give you, boy. It's yours. Just bow down, En hij worship zei: me. dit kan ik je geven. Buig alleen maar en aanbid mij. And Jesus said to Fiakwa, Jezus zei: Toefjaka. the men that bow down to chariots, they bow down and they fell Maar down. mensen die gebogen hebben voor paard en wagen, die zijn gebogen en zijn opgevallen. But the one whose eyes are focused on the Maar de Lord, een die gefocust is op de Heer,
They say my heart is fixed. Die zei, mijn hart is gericht. My eyes are focused. Mijn ogen zijn gefocust. People of God, if you are in the valley, you can say, I have seen the Lord. En volk van God, als u in het dal bent, kunt u zeggen, ik heb de Heer gezien. Isaiah had an encounter in chapter 5. Says, my eyes have seen the Lord. En Jesaja had een ontmoeting in hoofdstuk 5 van Jesaja. En hij zei, May your ogen de Heer eyes gezien. see the Lord on this journey of dry bone. Ogen de Heer zien op deze reis door In Ezekiel 37 verse 11, En Ezekiel 37 vers 11. listen to the testimony that was given here. Luister naar het getuigenis dat hier gegeven Then is. he said to me, Voort zeide hij tot mij, Son of man, mensenkind, these bones are the whole house of Israel. deze beenderen zijn het gehele huis Israël. They indeed say, Zie, zij zeggen, our bones are dry, onze beenderen zijn our verdord, hope is lost, onze hoop is and vervlogen we are cut off. en het is met ons May gedaan. this not be your testimony in the name of Jesus. Mogen dit niet uw getuigenis zijn in de naam In van this Jezus. covenant that we have, In dit verbond wat wij our hebben, bones cannot be dried up, onze beenderen our niet verdorren, hopes cannot be lost. kan ons hoop niet verloren zijn. Nothing can cut us off from Jesus Christ. Nothing can disorganize us from Jesus Christ. Nothing can dismember us from Jesus Christ. Niets kan ons afsnijden van Jezus Christus. In 1834, a man called Edward Mood, In 1834 is er een man die he wrote a song in the hymns that I like singing. en hij heeft een lied geschreven. He says, een lied my dat ik graag hope zing. is built on nothing Hij else zegt, mijn hoop is op niets but anders on gebaseerd, Jesus' blood and maar righteousness. op Jezus bloed en zijn I gerechtigheid. dare not trust the sweetest Ik frame. kan niet op elke kwetsbare It can mens be vertrouwen. money or Het alcohol. kan geld of alcohol zijn. He said, I dare not. Hij zei, ik kan niet. Ik I cannot durf niet. even think Ik about kan er niet it. eens over I nadenken. dare not trust the sweetest frame. Ik durf niet eens te vertrouwen op een kwetsbaar makel of een lieflijk But maaksel. wholly lean on Jesus' Maar ik name. vertrouw ten volle op Jezus' naam. On Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. So Ezekiel chapter 37 verse 1 said, Sorry? Ezekiel Ja, 37 Ezekiel 37 zegt, verse 1 vers says, 1 staat, the hand of the Lord was upon Ezekiel, de hand des Heren was op and mij, he op took him Ezekiel. in the spirit to the valley of dry En in bones. de geest nam hij hem mee naar een dal van I need you to doden. understand that this is a spiritual experience. En u moet begrijpen dat dit een geestelijke ervaring But is. let me take you back to our elder brother Jesus Maar Christ. laat ik u mee terugnemen naar onze oudste broeder Jezus He Christus. says in Luke 4:18, En hij zegt in Lucas the 4:18, spirit of the Lord is upon zei, me, de geest des Heren is op mij. for he has anointed me to preach the Hij heeft mij gospel. gezalfd om het goede nieuws te He has sent brengen. me to heal the Hij heeft brokenhearted, mij gezonden om de gebrokenen van hart te to genezen. preach deliverance to the En om captives, bevrijding aan de gevangenen te the verkondigen. recovery of sight to the blind, En om zicht aan de blinden te and to verkondigen. set at liberty them that are Om in bruised. vrijheid te brengen zij die gebonden zijn. Attached to the hand of the Lord En verbonden aan de hand van de Heere, is his divine purpose. daar is zijn goddelijke doel. I want to say that again. En ik wil het nog een keer zeggen. If anybody comes to you Als iemand naar u toe komt and says the hand of the Lord is upon me, en zegt de hand des Heeren is op and mij. there is no divine purpose attached to his doing, En er geen goddelijke bedoeling is aan wat hij doet, run. dan is het de ren dan weg. Run. Ren weg. If Ben Johnson was still running today, Als Ben Johnson vandaag de dag nog steeds rende, run faster than him. dan moet je nog harder dan hem rennen. You need the hand of God Je heeft de hand Gods nodig Amen. to be able to prosper om in the valley voorspoedig of te dry zijn bones. in het dal van dorre doodsbeenderen.
The dry bones are a moment of reflection Weet u, droge beenderen, dat is een moment van and reflecteren, van assessment. nadenken en van inschatting. Look at what God did to Ezekiel. Kijk wat God deed met He Ezekiel. caused me to pass by them all around. Hij liet me helemaal om hen heen aan alle kanten voorbij lopen. En zie, We are many in the open valley. zij lagen in grote menigte door het dal And verspreid. indeed, they were very dry. En zie, zij waren zeer dor. We. Ai, ai. So, Pastor, you don't know my problems. Oh, ze zeggen, pastor, u kent mijn problemen niet. Where should I start? Waar moet ik beginnen? They are very, very many. Ze zijn heel veel. And they are very, very dry. En ze zijn erg dor. Pour water on them Gooi water op ze. if they are very, very dry. Als ze heel droog zijn. But listen, people. Maar luister, volk. When God takes us to moments on this journey, Als God ons op momenten tijdens onze reis brengt, the Lord gave Ezekiel an opportunity to absorb his environment. gaf de Heer aan Ezekiel de gelegenheid om zijn He omgeving says, helemaal op te nemen. look around you. En hij zei, kijk om je heen. What do you see? Wat zie je? And Ezekiel looked. En Ezekiel keek. God said, give a judgment of the situation. God zei, geef een evaluatie, een oordeel Make over an assessment of the de situation. situatie. Maak een inschatting van de situatie. Give me a report. En geef mij dan een And verslag. sometimes God takes us to places En soms brengt God ons naar and He plaatsen. asks us to give Him a En hij report. vraagt ons om hem een He says, verslag te look geven. at your life. Hij zei, kijk naar je leven. Mark your own report card. En maak je eigen verslag. When was the last time you had a period of self-examination? Wanneer was het de laatste keer dat u een moment nam dat u zichzelf In onderzocht? preparation to what heaven is about to do. In voorbereiding tot wat de hemel wil gaan doen. It's because heaven wanted to do something. En het is omdat de hemel iets wilde doen. And He gave the man of God an opportunity. En hij gaf de man God zijn gelegenheid. And the woman of God an opportunity. En de vrouw van God een gelegenheid. I'm going to do something here. Ik ga iets doen. Assess the situation for me. Dus schat de situatie voor mij I in. want to turn your valley of dry bones around. Ik wil je vallei, de dal van dorre doodsbeenderen omkeren. Give me a report. Geef mij een verslag. And the man gave an honest report. En de man gaf een eerlijk verslag. So if God tells me I'm going to use you mightily in this land, En als God zegt, ik ga je machtig gebruiken in dit but He land. says to check your life, Maar hij zei, controleer je leven. I can't give him religious answers. Je kan hem geen religieus I can't antwoord say, geven. Lord, it is well. Je kan niet zeggen, Heer, het is oké, Hallelujah. halleluja. When God says, look, En I hij want zegt, you to kijk, look. ik wil dat je kijkt. We can't deceive God. We kunnen God niet We misleiden. can't yo-yo Him. We kunnen niet heen en weer It's bewegen. because God wants to do something En het is omdat God iets wil doen. that He gives us the opportunity to have a moment of reflection, Dat hij ons de gelegenheid geeft om een moment te hebben van reflectie, van to nadenken. give a report that is honest, Dus geef een verslag, een eerlijk verslag. a report that God can do something about. Een verslag waar God iets mee kan doen. If you lie to Him, En als je tegen hem liegt, if you tell Him there are no dry bones in your als life, je zegt dat er geen droge dorre if beenderen you tell zijn in Him je that leven, everything about you is faithful and fruitful, en als je tegen hem zegt dat alles in jou betrouwbaar en vruchtbaar is, ja, ja, that's what the Dutchman would say. dat is wat de Nederlander dan zegt. Now God went further in a dialogue with Ezekiel. Maar God ging door in een gesprek met Ezekiel. Let's look at verse 3. Laten we naar vers 3 kijken. And he said to me, En hij zei tot mij, Son of man, mensenkind, can these bones live? kunnen deze beenderen herleven? Can these bones live? Kunnen deze beenderen You think herleven? that God doesn't know the answer? Denk je dat God het antwoord niet wist? He knew the answer. Hij wist het antwoord. But he wants to dialogue with you. Maar hij wil met u in gesprek. He wanted to dialogue with Hij Ezekiel. wil met Ezekiel in gesprek. Let us walk together. Laten we samen gaan. God can do everything. God kan alles doen. But what a privilege. Maar wat een voorrecht. What a privilege. Wat een voorrecht. Can you see these bones living? Kun je die beenderen zien Can herleven? you see a miracle? Kun je een wonder zien? Can you think outside your box? Kun je buiten de box, de doos denken? Can you move on to a plane of faith? Kun je naar een ander niveau van It's a geloof gaan? privilege to dialogue with Jesus Het is een Christ. voorrecht om in gesprek te gaan met It's a Jezus privilege Christus. when God finds you
finds favor in you. Het is een voorrecht wanneer God een goede gunst And over He's je able to vindt. take you to valleys of dry bones. En dat hij je mee kan nemen naar een dal van dorre doodsbeenderen. One day Abraham was sitting in the front of his tent. Op een dag zat Abraham voor zijn And tent. suddenly 3 men passed En er by. kwamen plotseling 3 mannen voorbij. And something clicked with him and Iets those men. klikte met hem And en he die said, mannen. please come into my En hij zei, house. alsjeblieft, kom binnen. And he served them, En hij heeft ze strangers. bediend. Het waren vreemdelingen. And the men ate. En die mannen aten And they were satisfied. en ze waren And they verzadigd. rose up to go. En ze standen op om te They gaan. walked up to the En road. ze wandelden naar de And they weg. said, nah. En ze zeiden, nee. How can I go to and do Hoe kan something ik without weggaan telling this zonder man? deze man te vertellen? Abraham, Abraham, a friend of God, een vriend van God, I found favor in en him. gunst gevonden heeft. They turned their En back. ze keerden terug. May heaven not do anything in your territory until they have informed you. De hemel wil niks doen in de omgeving zonder u. May heaven not pass you by. In the name of Jesus In de naam Christ. van Jezus Christus. Hallelujah. Halleluja. We can give a safe answer like Ezekiel. We kunnen een eerlijk antwoord geven. It was an honest Ezekiel. Het was answer. een eerlijk antwoord, een veilig Thou antwoord. knowest, Lord. U weet het, Heer. Thou knowest, Lord. U weet het, It Heer. took the responsibility of Ezekiel. En dat nam de verantwoordelijkheid van Thou Ezekiel weg. knowest, Lord. U weet het, Heer. Was an honest answer. En dat was een eerlijk antwoord. I don't know, Ik weet het niet. but I know that you know. Maar ik weet dat u het weet. Is it not good? En dat is goed. Het is een Say, feit. God, I don't know. God, ik weet het niet. Honest with God. Eerlijk met God. Another person says, Lord, I believe, help my unbelief. Een andere persoon zei, Heer, ik geloof maar. Kom mijn ongeloof te hulp. Ask some patients, what do you want me to do for Ik you? vraag aan patiënten soms, wat wilt u dat ik voor u doe? They say, I don't know, you are the doctor. Ze zeggen, ik weet het niet, u bent de dokter. You should determine what to do with U the moet sickness. bepalen wat u doet met deze ziekte. But God commands an action of faith from us. Maar God gebiedt een handeling van Look at what geloof. he did. Kijk wat hij deed. He says, prophesy to these dry Hij bones. zei, profeteer over deze Dry bones, hear the voice of the Lord. En hij zei, droge beenderen, Hear hoort the het woord word des Heeren. of the Lord. Hoort het woord des Heeren. This is what the Lord is going to do concerning your situation. Dit is wat God gaat doen betreffende uw situatie. Out of the mouth of the prophet, Uit de mond van de profeet the instruction from heaven began to come out. begon de instructie van de hemel uit te komen. Your prophecy needs to align with God's word. En uw profetie moet overeenkomen met Gods woord. The word of the Lord is singular. Het woord van God is enkel. The word of the Lord is Jesus Christ. En het woord van de Heer is Jezus The Christus. Bible says that in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was De God. Bijbel zegt in het begin was het woord en het woord was met God en het woord was God. The word of the Lord is the word of faith. En het woord des Heer is het woord des geloofs. And God commands an action of faith from En us de Heer gebiedt een handeling van geloof. based on what He has given unto us. Gebaseerd op wat Hij ons You gegeven heeft. cannot tell me that in the whole Bible U kunt me niet zeggen dat in de hele you Bijbel don't have enough material to deal with things at your valley of dry dat bones, u niet genoeg materiaal hebt that om you have om to te gaan manufacture your own. met de problemen in uw dal van beenderen. Dat u That when eigen God dingen was moet writing the bedenken. Bible, He skipped some chapters. Dat wanneer God de Bijbel schreef, liet And in schrijven, dat hij een paar hoofdstukken 2015, oversloeg. you discovered them. En dat u in 2015 die hoofdstuk hebt ontdekt. Who are you kidding? Wie neemt u in de What's your maling? problem? Wat is uw probleem? Small human being like you. Een eenvoudig klein mens als u. You need to know the Lord. U moet de Heer kennen. And the Lord said, this is what I'm going to do. En de Heer zegt, dit is wat ik ga doen. There are these bones Er here. zijn hier beenderen. I'm going to remake the Ik joints. ga ze weer samenvoegen. He met says, de I beenderen. will not stop there. Ik zal daar niet I'm mee going to stoppen. attach muscles to the En ik ga bones. spieren aan die beenderen He voegen. says, I will not stop En hij there. zegt, daar stop ik niet. I'm going to put a skin Ik ga cover er to een it. huid overheen He trekken. says, I'm not going to En stop ik ga daar there. ook niet bij I'm stoppen. going to put life on the Ik ga structure. leven The brengen. Bible says, De Bijbel zegt, and I rephrase what is happened en here. ik
schrijf het of I'm going to bespreek het. take you through a process of taking care of the problems in your valley of dry bones. Dat zegt in andere woorden, ik ga u door een proces nemen dat u gaat helpen om met uw dorre doodsbeenderen om te gaan. You will have to prophesy onto those problems. Je zal moeten profiteren over die problemen. But what is going to happen afterwards? Maar wat daarna dan gaat gebeuren, It is the doing of the Lord. is dan het handelen des Heeren. And it is marvelous in En het my is sight. geweldig. And ye shall know that I am God. En gij zult weten dat ik God ben. And Ezekiel had a testimony. En Ezekiel had een getuigenis. In effect, he says, En in feite zei hij, God says, I'm going to make all things anew in this valley. God zei, ik ga alles nieuw maken in dit dal. No matter how dead they are, Het maakt niet uit hoe dood no ze matter zijn. how dry they are, Het maakt niet uit hoe droog ze I'm zijn. going to make things anew. Ik ga dingen vernieuwen. And God is talking to somebody out there. En God spreekt tot iemand. He says, concerning this valley of dry Hij bones, zei, wat dit dal van I dorp will turn it around. ik ga het I omkeren. will turn it Ik around ga het omkeren. and bring it to an expected end. En het brengen tot een bestemd doel. See, medicine has gone a long way in providing artificial joints and limbs. Weet u, de wetenschap is heel ver en die kunnen kunstmatige beenderen en heupen en ledematen maken. But nothing is like the original. Maar niets lijkt op het oorspronkelijke. Nothing is like the original. Niets lijkt op het oorspronkelijke. Thank God for medicine. En we danken God voor medische wetenschap. Thank God for science. En we danken God voor de wetenschap. But the glory belongs to God. Komt de Heer toe. Nobody has been able to make a joint like my shoulder. Niemand is nog in staat geweest om een gewricht te maken als mijn schouder. Nobody has been able to make a computer like my brain. En niemand is in staat geweest om een computer te maken wat lijkt op ons brein. All because Alles omdat Ezekiel Omdat obeyed Ezekiel and became obedient to God's plan. Gods plan gehoorzaamde. He says in 7, so I prophesied En hij zegt in vers 7, dus ik profeteerde, as I was commanded. zoals het mij bevolen was. Obedience is the way of blessing. Gehoorzaamheid is de weg tot zegen. It is heaven's criteria for intervention in the valley of dry bones. En het is het criterium van de hemel om in te grijpen in het dal van beenderen. But what's your response to God's motivation? Maar wat is uw antwoord op Gods motivatie? In John 3:16, God said, En in Johannes 3 vers 16 zegt for God, God so loved the world that he gave his only begotten Son, want al zo lief heeft God de wereld gehad dat hij zijn that enige whoever zoon believes on gegeven him should not perish, heeft, opdat een ieder die in hem gelooft but niet they'll verloren have gaat, everlasting life. maar het eeuwig leven hebben. What's your response to it? Wat is uw reactie In daarop? Matthew 28:19, In Matthäus 28 go vers ye 19 therefore and make disciples of all staat er, nations, ga dan heen en maak discipelen van. baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Ga dan heen in de gehele wereld en maak The discipelen en Bible, doopt and the hen. pastor said today, Predik het evangelie en let's in de tell naam van de people about Vader, Jesus Christ and invite people to church. de Zoon en de Heilige Geest. En dat wordt ook gezegd vandaag dat we mensen moeten uitnodigen naar de Because kerk. God Kerk van responds Jezus. very much to obedience. Want God reageert heel erg op Because gehoorzaamheid. the Bible Want de says, Bijbel zegt as Ezekiel was prophesying to a near impossible situation for man, dat toen Ezekiel profeteerde over een suddenly menselijke there was onmogelijke noise. situatie, dat er daar plotseling Suddenly geluid there was. was a shaking. Er was een geruis. And the bones began to come En de together. beenderen begonnen samen te komen. Bone to his bone. Beenderen naar de juiste beenderen. Listening to Adam's En testimony. luister naar Adams He getuigenis. woke up from a slumber. Hij werd wakker uit de Actually, it was slaap. a heaven-induced In anesthesia. feite was het een verdoving vanuit de hemel. The man opened his eyes, En de man opende zijn ogen. and all he saw was a beautiful thing called Eve. En alles wat hij zag was een mooi wezen genaamd Eva. He connected instantly to the thing that he saw. En hij had meteen een verbintenis met dat wat hij zag. It was a divine En appointment. dat was een goddelijke ontmoeting. There was nothing around him that he saw
only the thing that God wanted him to see at that point in En hij time. zag niets anders om zich heen dan alleen datgene wat God wou dat hij zou zien. And the man testified, Op de bestemde tijd. En it de man is the getuigde. bone of my En bone. hij zei, het is been van mijn been. It is the flesh of my Het flesh. vlees van mijn vlees. She shall be called En woman, zij zal for she was taken out of the manine man. heten, want zij was uit de man genomen. I tell you what the Bible is saying En here. ik zal u vertellen wat de Bijbel That hier in a zegt. valley that is full of so many bones Dat in een dal dat vol is met zoveel and beenderen. so many dry En bones, heel veel dorre beenderen. that when God began to do a thing in your valley of dry Dat wanneer God bones, begint iets te doen in uw dal van there will beenderen. be noise if it's necessary. Dan zal er geruis zijn als dat There nodig will is. be a shaking if it is necessary. En er zal geschud zijn als dat The nodig is. bones will come together, En de beenderen zullen but it samenkomen. has to be every bone to his bone. Maar elk been naar zijn been. Adam didn't open his eye and see a cow and say, "You are the flesh of my flesh." Adam deed niet zijn ogen open, zag een koe en zei, je bent vlees van Opened mijn his vlees. eye and saw Eve. Maar hij opende zijn ogen en zag Eva. In the midst of 6 billion people in the whole In world, te midden van zo'n 6 biljoen mensen in de wereld. God can find you faster than any machine can find a needle in a haystack. Kan God u sneller vinden dan welke machine ook een naald in een hooiberg kan vinden. There is order Er is orde in whatever heaven does. in alles wat de hemel doet. Even if there was anarchy in the valley of dry bones, Zelfs als er rebellie of anarchie was in every de dal bone van will have de to doodbeenderen, fit into every bone. moest elk been tot elk ander been gaan. God is the only God that I know God is de enige God die ik ken, that is able to give meaning to a practically useless situation. die eigenlijk betekenis kan geven aan iets wat in feite totaal onbetekenend is. God is the architect. Want God is een architect. God is the builder. God is een bouwer. He is the finisher of our spiritual faith work. Hij is degene die ons geestelijke geloofswandel voleindigt. He can make something out of nothing. Hij kan uit niets iets maken. So what's your problem? Dus wat is dan uw probleem? So when we walk with the Lord, Want als wij wandelen met when God, we are obedient to the Savior, als we gehoorzaam zijn aan onze that's when redder, we can say like the hymn writer, dan kunnen we net als een liedschrijver zeggen, and in fellowship sweet, dat in heerlijke we gemeenschap, will sit at his feet, we zullen zitten aan zijn voeten, or we'll walk by his side in the way dan zullen we naast hem wandelen op de where weg. he says we will go. Als hij zegt waar we naartoe moeten What gaan, he says we will do. dan zullen we doen wat hij Never zegt. fear, only trust and obey. Vertrouwen en When gehoorzaam. heaven intervenes, Als de hemelen inbreken, when heaven intervenes als de hemel ingrijpt, in your valley of dry bones, uw dal van droge beenderen, can you imagine what is going to kunt happen? u zich dan voorstellen I wat want gaat you to gebeuren? put yourself in Ezekiel's situation on Ik that wil day. dat u zichzelf plaatst in de situatie van Suddenly Ezekiel. there was a noise. Plotseling was er een geluid. There was rattling. Er was een... Chaka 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 chaka. So you looked and saw Hij keek en zag. joints were being formed. I can see everything turning around. Everything turning around. Everything turning around for my good. You think that God is finished there? U denkt dat God daar klaar is. If God stopped there, Als God daar all gestopt you was, have is a skeleton. dan zou u alleen maar een... So God says, I'm not done until it is done. God zegt, ik ben nog niet klaar. So tot he het klaar began is. to pick muscles Dus hij begon spieren te pakken. from the top to the toe. En van het hoofd tot The Bible en says de Bijbel zegt, God began to add muscle to the bones. God spieren begon te And you voegen. began to open your mouth. En je begon je mond te And you openen. say, Pastor Moses, En u zegt, Pastor come Moses, and see you. Come and see you. Come and see you. Come and see. Come and see what the Lord has done. Come and see what the Lord has done. But God has not finished. maar God is nog niet klaar. It's good to praise the Lord. Goed om But I want you te to see yourself Maar ik wil dat u zichzelf in the ziet. valley of your dry bones. Dal van uw That droge God will beenderen. not stop in the middle of a miracle. In een halve
And so he said, hij zegt, that's not the way I made Adam. dat is niet zoals ik There Adam is still gemaakt heb. something that is missing. Nog steeds iets So wat he went to miste. find the right skin. Dus hij heeft het juiste Chinese huid skin for gevonden. Chinese body. Chinese huid voor een Chinese African lichaam. skin for African body. En Afrikaanse huid And you voor are looking at what Afrikaanse God is doing. lichaam. En je kijkt naar wat God aan het doen is. And suddenly he said, Pastor Kofio, En dan zegt hij, come and see you. See what the Lord has done. Ooh. See what the Lord has done. Ah, yeah. He healed my body. He touched my mind. He saved me just in time. So I'm gonna praise his name. His name is just the same. Rise up and praise him. See what the Lord has done. When you finish that song, if God stopped on that step 3, Als God bij stap 3 gestopt was, what would you have? wat zou je dan hebben? God has made the joints, God heeft de gewrichten and gemaakt. we have rejoiced. En wij zijn He verheugd. has put flesh on the En bones, hij heeft de spieren op de beenderen and we gelegd. sang En praises. we hebben prijsliederen, He covered the whole skin, the thing with En hij skin, heeft het allemaal overdekt met huid. and we are blown up En wij about. zijn helemaal in de wolken. If God stopped at that point in Maar als time, God daar gestopt was, you will have a dead body. dan zou je een dood lichaam hebben. Nothing. Niets. Dead body. What will you do with dead body? Wat zou je doen met een dood lichaam? But God has not finished. Maar God is nog niet klaar. A dead body is a corpse. Want een dood lichaam is een lijk. The miracle is not complete. Maar het wonder is nog niet volmaakt. God is not honored. Want God is niet It's not verheerlijkt. over until it's Maar over. het is niet voorbij totdat het voorbij is. Philippians 1:7 In says, Filippenzen 1 vers 7 being staat. confident of this very thing, En hierin moet u that he who began this will complete it until Jesus comes. Jezus komt. And then came God. En toen kwam God. He said, put a breath of life in there. En God zei, breng de adem des levens in The hen. breath of God came in. En de adem van The God same kwam. breath that Adam received. En hetzelfde And adem the wat Adam Bible says ontving. he became a living soul. Waarvan de Bijbel zegt dat hij The levende breath ziel that werd. is able to transform a corpse into a living being. En adem die een lijk kan maken tot een levende ziel. The breath that is able to bring joy into a depressed soul. En de adem die vreugde kan brengen in een depressieve It ziel. is the breath of God that is able to make you walk out of a valley of dry bones with your shoulders high. De adem van God die kan maken dat u loopt uit uw dal van dorre beenderen. It is a breath that is going to make an exceeding army out of you. En het is de adem die een enorm leger van u zal maken. And when God has put that breath in you, En als God die adem in u geplaatst when heeft. heaven has visited you, Als de hemel u bezocht heeft. when God has solved your Als problems God uw problemen heeft opgelost. with you in the valley of dry bones, Met u in uw dorre doodsbeenderen. then you come up here and say hallelujah, hey, hallelujah, hey, hallelujah, hey, hallelujah, hey. That's when God has done a lot for you. En dat is wanneer God dat wonder voor u heeft gedaan. You raise your hands up. Dan heft u uw hand omhoog. Hallelujah, hey. Hallelujah, hey. You don't know what else to say. Want u weet niet wat u anders zou You moeten zeggen. cannot describe what God has done. Want u kan niet beschrijven wat God Hallelujah heeft means gedaan. praise the Lord. Hallelujah So you just open your Dus mouth u opent gewoon uw because you have mond. walked to the valley of the shadow of death. Hallelujah, hey. I say, what's wrong with you? Hallelujah, hey. Tell us what it is now. Hallelujah, hey. Hallelujah, hey. Oh, sing hallelujah, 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 hey. People of God, can you sing that? Hallelujah, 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 hey, hallelujah, hey, hey. Hallelujah, hey. Hallelujah, hey. Hallelujah, hey. Hallelujah, hey.
Oh, sing hallelujah, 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 hey, hey, hey. The breath of life. The breath of life. Listen to me, people. Luister naar mij, volk. Jesus is the breath of life. Even in nature, Zelfs in de natuur. the elements obey the voice of the Lord. Samen de elementen de In stem des Matthew Heren. 8:27, In Matthäus 8:27. people who were in a ship that was being tossed about, Mensen die zaten in een schip die heen en weer the master of the earth, gewogen werd. Maar de the meester owner des of heaven and de earth, eigenaar van de he hemel stood en up de and aarde. said, peace be still. Hij stond op en zei, And they said, what is this? en ze zeiden, wie is What deze? manner of man is Wie this? is deze man? That even the storms obey his voice. Aan hem gehoorzamen. In John chapter 10 verse En 10, Johannes hoofdstuk 10 vers the Bible says zegt de Bijbel. that Jesus has come that they may have life, that you may have life and have it more abundantly. Having life is just basic, En veel levens but zijn more abundant life is extra. Life to overflowing. By faith, the breath of life brings salvation. En door geloof brengt de adem des leven Without redding. Jesus Christ, Maar zonder Jezus Christus people and nations will appear to be doing well. zou het lijken dat mensen en naties het goed doen. They can drive around in their Ferraris and in their Want ze kunnen Porsche. rondrijden in hun Ferraris en hun They can Porsches. wear the latest designs that anybody can make. En ze kunnen de nieuwste designerkleding dragen die mensen kunnen But maken. inside, Maar van binnen valleys of dry bones. zijn het valleien met dorre Jesus can doodbenen. set you free. Jesus can set you free. Will you receive him today into your life? If you are home, will you receive Jesus into your life? Pray this prayer with me. Father, in the name of Jesus, Vader, in de naam van forgive Jezus. me all my sins. I receive Jesus into my heart today. I pray that you cleanse me from every iniquity Ik bid dat u mij redt and van- set me reinigt free van to elke serve you. ongerechtigheid en vrijzet om u te dienen. At home, if you have prayed that prayer, En thuis, als u dat I gebed want to gebeden, assure you wil ik u ervan that the verzekeren Lord that did this miracle in the valley of dry dat de bones, Heer die het wonder deed in het dal van He will lead doodbinderen, you. zal u leiden. I will encourage you to find a Bible-believing En church. ik zal u aanmoedigen om een kerk te Learn vinden als je de about this Bijbel Jesus gelooft. that we En preach. als je leert over die Find Jezus out die wij what He prediken. gives to us that makes En us vind tick. dan uit wat Hij geeft waardoor Find wij out what He staande gives to blijven. us that makes us shout. En wat maakt dat wij Find schreeuwen. out what He gives to us that we cannot even talk but just shout hallelujah. Wat Hij met ons doet zodat And we the alleen maar Lord will set halleluja you kunnen free. zeggen. And the Lord will take you to your valley of dry bones Hij zal je leiden door je dal van doodsbeenderen. and set you on the plane of faith. En hij zal je plaatsen Let op us het pray, niveau people van of geloof. God. Laat ons bidden. volk van God. Hallelujah. Halleluja. Father, we give you praise. Vader, we geven u de prijs. In the name of Jesus. In de naam van Lord, we Jezus. thank you. Vader, we danken u. This Christian journey is not about miracles. En deze christelijke reis gaat niet over wonderen. It's about the salvation of men's soul. Het gaat om de redding van mensenzielen. God will not walk with a man whose obedience is not complete God zal niet wandelen met een mens wiens gehoorzaamheid niet volmaakt is. until God is finished with you. Voordat God met u klaar bent, Do not jump out of his training school spring dan niet uit zijn opleidingsschool. until you are fully persuaded Totdat je volledig overtuigd bent that it is the Lord. dat het de Heere is. Do not begin to prophesy in his name. Begin niet te profeteren in zijn naam. In our days, false prophets have arisen. In onze dagen zijn er valse Some profeten of them are opgestaan. manufacturing their own miracles. En sommigen die maken hun eigen wonderen. They are pointing men away from the Lord. En ze leiden mensen van God af. And they are pointing men in their direction. En ze wijzen mensen naar Run zichzelf. away from them. En ren van deze mensen weg. If you are in this valley of dry bones, Als u in een dal van doodsbeenderen bent, van dorre in beenderen bent, obedience in gehoorzaamheid, and taking action by faith, en u handelt naar geloof, the Lord in a twinkle of an dan eye, zal de Heer in een ogenblik He can change de and make situatie everything anew. kunnen veranderen en zich alles nieuw maken. The song of praise and hallelujah Dus de zang van praise en halleluja's will fill your home.
Zal uw huis will dan fill vervullen. your heart, En zal uw hart will vervullen. fill your environment. En zal uw omgeving Will take vervullen. you to a higher plane, En zal u brengen naar een hoger and you will niveau. fly like Jesus. En u zal vliegen als Jezus. Moving along with Jesus, moving along with Him. He will never leave you on the way. Moving along with Jesus, moving along with Him. He will never leave you there. Father, I pray for every valley of dry bone, Vader, ik bid voor elk dal van every situation of dorre dry beenderen, bone. elke situatie van dorre beenderen. Father, that you release your breath of life, Vader, dat uw adem van leven vrij zal zijn. that it will revive Dat het zal herleven. every cell and every bone, Dat elke cel en elke bot zal every herleven. tendon and every muscle, En elke pees en elke every spier skin, en elke huid. whether your spirit, Dat uw geest, your breath of life, uw adem des will levens be released onto these challenges. op deze uitdagingen And vrij we'll gezet zal never worden. walk like men again, depressed in We this zullen valley, niet als mensen die depressief zijn in hun dal but rondlopen. as men who have been redeemed, an exceeding great army. Maar als mensen die That we bevrijd can zijn fly en een with enorm heaven. grote menigte, zodat we kunnen That we vliegen can met de hemel. fly with heaven Zodat we kunnen vliegen met de menigten. in the name of In de Jesus. naam van Jezus. In the name of Jesus. In de naam van Jezus. And the people of God said, Amen. Amen. Hallelujah. You are the God of heaven and the earth. Kabiosio, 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 Kabiosio.